Goeiedag, ik ben Ton Geurs van het duo Ton en Bernie. En ja, wij zouden wij niet zien als we niet van spontane ideeën houden. Dus ik word vanmorgen wakker. Ik zeg tegen Bernie, ik laat ik vanmorgen even met rust. Ik wil een liedje maken voor de jongen. Want ik ben vandaag om 4 uur heb ik nog geloesterd tussendoor. Dus we hebben vers van de pers. Het is net om 2 uur zo begonnen met de opname, een liedje gemaakt. Ja, even applausje. We hebben een liedje gemaakt om de DJ's en het ganse team natuurlijk en niet te vergeten te bedanken voor deze actie. En dat hebben we gedaan in de vorm van een duet. Bernie en ik, we zingen normaal ja, ook op familiefeesten en dergelijke. En we hebben een duet van Julio Iglesias en Dolly Parton hebben genomen en hebben een tekst opgemaakt. En ja, dit is zo vers van de pers, dus dat kunnen we echt nog niet uit de kop of zo. Slaan de hengen een, want samen zijn we sterker, niet alleen. Deze helden willen we bedanken, met zang en met muziek. Dus geef het voor de heen aan deze lelu, want wat die doen, dat is uniek. Dat is uniek. Wat die doen, dat is toch chic. Nou, dit is het. Het PNM-lied, ja, dit is het. Het is 2012, hoe moet iets.